In Europa hebben ze gediscussieerd over afval en ze hebben strenge eisen gesteld. Maar hoe streng zijn die eisen nu eigenlijk? Ja, wat ze gesteld hebben is dat in 2035 65% van het huishoudelijk afval gerecycled moet worden. Wij zitten hier in Friesland al op 75, dus dat is al een heel stuk beter. En dat is ook een heel stuk beter dan in de rest van het land. Want in de rest van het land is het gemiddelde misschien de helft wat gerecycled wordt. En met 75 zitten wij daar dus al een heel stuk boven. Ja, hoe kan dat we dat in Friesland zo goed doen? Nou, wat je ziet is dat wij in Friesland een uniek systeem hebben waarbij de mensen thuis papier, glas en textiel enzovoorts scheiden. En dat wij achteraf de grijze bak die mensen aan de weg zetten nog een keertje nascheiden. En die optelsom maakt dat wij hele goede resultaten halen. Wat opvalt in winkels biegeliks, ik met fruitverpakkingen, maar ik squan, dozen, weet ik het wat, overal kom je plastic in. Ben je daar ik met zulke bedrouwen importeer? Ja, wij praten met het verpakkende bedrijfsleven, want uiteindelijk als je de supermarkt inloopt, dan kun je niet thuiskomen zonder plastic. Alles is in plastic verpakt en dat doen ze met name om de houdbaarheid van producten ook te verlengen. Want uiteindelijk voor het milieu is het beste natuurlijk dat je de producten die je thuis hebt niet hoeft weg te gooien. Alleen je moet een oplossing vinden, ook voor de plastic verpakking die daaromheen zit. En daar werken we heel hard aan. Ja, want wat zo'n oplossing daarvoor wijzen kennen? Uiteindelijk is de oplossing recycling. Maar het probleem met plastic is dat er heel veel soorten zijn en die komen allemaal bij elkaar in de grijze bak. Die worden hier gescheiden en ook gesorteerd. En wij zijn in overleg ook met de recyclingswereld om te kijken of het lukt om van al die producten weer nieuwe dingen te maken. En dat gaat steeds beter. Ja, want die lantaarnpeel, weet je nou jonkerstenen, is ik recycled, hè? Ja, deze is ook gemaakt van eigenlijk de folieverpakkingen die mensen thuis weggegooid hebben. Dus alles wat van waar het vlees in ingepakt zit, dat komt terug in een lantaarnpaal.